Het is de laatste schooldag van de eindexamenkandidaten. Er zijn hier heel veel activiteiten te doen. Wat is LSD? LSD is een feest voor de laatste schooldag voor de examenkandidaten. En wat voor activiteiten zijn er allemaal? Nou, er zijn een aantal activiteiten. Het is sowieso een feest met eten en drinken en muziek zoals je op de achtergrond hoort. Verder hebben wij een paar gigantische springkussens. Er komt er dadelijk nog eentje bij. En we hebben tussendoor wat acts. En daar hopen we de mensen ook een beetje mee te verrassen. En hoe lang zijn je ongeveer met de voorbereiding bezig geweest? Maandje of 2 denk ik. Ja, een maandje of 2 zijn we in pauzes bij elkaar gekomen. En daar hebben we overlegd wat er nou goede plannen waren, hoe je het allemaal op moet zetten, waar je rekening mee moet houden. Dat hebben leerlingen eigenlijk zelf gedaan. Ik heb eigenlijk alleen maar gestuurd daarin. En daar hebben ze echt ja, maar behoorlijk in verrast. Daar hebben ze heel leuk iets neergezet, dus ik ben heel tevreden. Zijn jullie klaar voor de examens? Naar de Ja hoor. aula komen. Nu. En wat gaan jullie allemaal doen in de vakantie? Dankjewel. Ik ga games programmeren aan de HTV in Breda. Ik ga bioinformatica doen in Nijmegen bij Han. En wat gaan jullie vandaag allemaal doen hier zo? Feestje bouwen. Beetje chillen, naar de camping, biertje drinken. Zijn jullie klaar voor de examens? Ja hoor, denk het al. Denk dat het moet gaan lukken. Ja, tuurlijk. En wat gaan jullie doen in de vakantie? Ja, leren, sowieso. En voor de rest weet ik het nog niet. En wat is jullie plannen na de vakantie? Ja, veel zuipen natuurlijk. Gewoon lekker feesten, losgaan. Gewoon niet meer aan school denken.